Ik ben Roomba, de stofzuigerrobot. Ik heb een geheel eigen kijk op schoonmaken. U ziet een vuile vloer. Ik zie mijn werkterrein. Ik zie randen die ik reinigen kan. U ziet het ontbijt van uw kinderen. Ik zie een vuil oppervlak waarop ik me concentreer. U ziet een volle kamer. Ik zie obstakels waaromheen ik reinigen kan. Mogelijk ziet u het als werk waar geen eind aan komt. Ik zie het als een taak waarop ik elke dag geprogrammeerd kan worden.